Nou, wat zal het zijn? 2,5 uur. We gaan uit van 2 uur. We zetten Strijdersband. Ja joh, anders is het helemaal niet te harde. Nou, geef ze veel te Ja, op de camera. Ja, op de camera met dat blote lamp. Gezellig. Bij sommige bankjes mag je niet eens op de bankje stappen. Maar ik doe het toch niet. Even gaan zitten, joh. Ja, nee, ik zag het uit. Hallo, wie bent u? Ik ben Mike Niepce, ik ben de wedstrijdleider van de sloeproeiwedstrijd Breskens-Terneuzen om de Kees Muller wisseltrofee. En de hoeveelste keer is het dat de roeiwedstrijd wordt gehouden? Het is nu de tweede keer dat deze roeiwedstrijd wordt gehouden. En we organiseren die vanuit de Stichting Carlot en de Stichting Havendagen Terneuzen. En waarom varen jullie eigenlijk van Breskens naar Terneuzen? Nou, ik denk dat dat voor Zeeuws-Vlaanderen een hartstikke mooi evenement is. En dan hebben we gezocht naar 2 mooie plaatsen. En natuurlijk is Terneuzen als eindpunt vanuit Terneuzen gezien, vanuit de Stichting Carlot en de Havendagen Terneuzen een logisch verhaal. En Breskens omdat wij toch ook een band hebben met Breskens als het gaat om het KNRM-verleden van de Stichting Carlot. En hoe lang duurt het roeien ongeveer van Breskens naar Terneuzen? Dat duurt ongeveer tussen de, zeg maar gemiddeld 2 uur. Dus we varen 10 kilometer per uur, de sloepen. En wat voor prijs krijgt de winnaar? De winnaar die krijgt een grote beker en die mag een jaar lang de Kees Muller wisseltrofee van Multraship in huis houden. Dank u wel voor het leuke interview. Graag gedaan. Denk ik goed, Martin, om straks nog even herhaald te testen, zodat we zeker weten dat straks iedereen erop zit. Ja, ga los. Ja, ga los. Wij zijn ook los. Ganz los. Ga los. Man achter de billen van Eva. Ga los. Ga los. Historisch is wat Carlos. Ja, jammer dit. 4, 3, 2, 1. En de eerste ploegen zijn vertrokken. We wensen allemaal succes middels het daverend applaus. De kaapse vereniging maakt goed voor deze mooie trofee, de Kees Muller trofee. 20 kilometer. 5, 4, 3, 2, 1. En ze zijn vertrokken. Titel wordt even beschonken worden en de Phoenix, de gouden Phoenix. En zou het ook goud worden straks in Terneuzen. We gaan het weten binnen nu en pak een beetje 2,5 uur.